Wat heb je tot nu toe? Wagwan Case. Wij zijn Tony en Mario. Bro. Professioneel toch? Je kan niet een mail naar Kees de Koning beginnen met Wagwan Kees. Ja, je hebt niet met die man geknikkerd. Wat dan? Tata's beginnen altijd met hi of hey. Te gaar. Ja, stif. Beste? Beste wat? Beste als in om de mail mee te beginnen, toch? Beste Kees. Ja, pissie te zakelijk, denk ik, man. Oh, ik denk gewoon misschien yo. Ja, goeie. Yo, Kees. Wij zijn Tony en Mario van Stay Lit en Stay Woke TV. Behalve mensen wakker schudden met ons kanaal, zijn we sinds een tijdje ook bezig met rap. Ik Wie stuur de ons fuck zegt bijlage. dat bezig met rap? Dat is echt iets wat Snelle zou zeggen of zo. Yo, ik ben Snelle. En sinds een paar jaar ben ik bezig met rap. Yeah. Ja, je hebt gelijk. Spitten is bijvoorbeeld beter. Ja, goeie. Behalve mensen wakker schudden met ons kanaal, zijn we sinds een tijdje ook bezig met spitten. Ik stuur als bijlage bij deze mail onze eerste pokoe mee. Het is real rap shit. Het is nog niet helemaal gemixt, dus je kan het beste luisteren met goede headphone, want dan hoor je die bars het vetst. We zijn ready voor die next step. Laat me weten als je het vet vindt en misschien wil je het uitgeven op Top Notch. We hebben nog geen label. Perfect. Hey wokers en wokettes, welkom bij de allereerste aflevering van de Stay Lit en Stay Woke podcast. Met in onze allereerste aflevering een wel heel speciale gast. De Nederlandse acteer-legend Nasserdien Char. En Glenn. Tof dat je er bent ook man. Naast Nasty, naast Esco, Nostradamus. Mag ik je gewoon Naast noemen? Of, Nee, doe maar Nasserdien gewoon. Right. Ja, want wat veel mensen niet weten van Nasserdin is dat naast acteren en dat soort dingen hij ook gewoon fucking woke is. Wow. Zo. Ik gebruik liever het woord wakker. Ik vind woke nogal een nare connotatie hebben in deze tijden. Dus je begrijpt wat ik bedoel. Ja. Ja, ja. Nog een vraag stellen of zo? Ja. Jullie roken nog steeds die rommel? Ook een rommel. Jonko is misschien wel een van de oudste instrumenten van de kabal. Wat? Helemaal uitgedacht en uitgekiemd door de Illuminati. Derde oog shit, bro. Dat is derde oog shit. Ik zeg jullie eerlijk, ze hebben jullie te pakken. Bro, Jonko groeit gewoon in de aarde. Ze hebben niet te pakken. Puur natuur. Je kan er kleren van maken. Jonko is gemaakt om jullie gedachtepatroon te troubleren. Nee, man. Jonko is goed voor bijna alles, man. Ze hebben Jonko gevonden op de maan, bro. Zie jij nog het grotere plaatje? Zie jij nog het grotere plaatje? Het groeide op King Solomon's graf, hè. Bob Marley. Wanneer is Tupac overleden? 1996 zo. 1996. 996. Draai die twee negens om, krijg je? 666, bro. Illuminati, all through your body, it blows like a 12-gauge shotty. Hey, ik heb research over deze man gedaan, ik weet veel over deze man. Mensen beseffen niet. Deze man zat diep in die Illuminati. Heel diep. Hij was in de jaren 90, was hij misschien wel een van de voornaamste kabalvoorzitters. Oeh, nee, kan niet. Man. Ja bro, mensen weten deze shit niet. Beseffen, Tupac was een witte man. Acteur. Blackface shit. Je moet gaan, man. No man. No, je bent te ver gegaan, man. Je maakt grap. Deur. Bro, ik ben net begonnen, hoe dan te ver? Ik kan nog veel verder gaan, hè? Wat? Nee, zo praat je niet over Tupac, man. Niet waar ik bij ben, man. Ik kan dit toch niet No, doen? zo praat je niet over Tupac, man. Niet waar ik fucking bij ben, man. Daar is de deur, ik wil dat je nu opkankert. Of ik trap je echt helemaal. Je kan niet zo praten over Tupac, man. Je kan niet zo praten over Tupac, man. Kom maar, no, laat me los, bro. Luister gewoon Jonko. De mama! De mama! De mama, man! Rustig, bro.
Ze grappen me. We kunnen dit echt niet online zetten, bro. Die gasten zijn helemaal gek, man. Ik word gewoon para als ik eraan denk. Ja, maar... Ik had hem bijna gebeukt, hè. Ja, maar je weet Je kan niet zo over Jonko praten. En al helemaal niet over Pak. Niet waar ik bij ben, man. Ja, maar je weet toch... Dear mama. Besef die headline, kill. Nasruddin Char uit podcast getrapt. Gaat helemaal viraal, kill. Besef, we gaan alles halen, man. NOS Nieuws, RTL Boulevard, Para TV, Fakka TV, Rap Nieuws TV, Ding Worldstar. Hoe heet die ene shit die je neef altijd kijkt? Ik weet Ja, niet, die maar... shit. Nee, man. Het voelt gewoon niet goed, man. Niet over Pak zijn rug. Bro, hoor deze story. Dus we doen sinds kort ook die... Ja. We doen sinds kort ook die podcast, toch? Wat ding is, wat langer... Ja, wij hadden het idee al veel eerder, al Oké. een paar jaar geleden al. Maar anyway, wij doen dus nu die podcast. En als eerste gast hadden we Nasruddin Char. Wie? Dat is die acteur. Rabat. Gouden Kalf, Mokkor Mafia, Shushu Habibi. Dingen, hij speelde nog op een blauwe maandag, hoe heet het? Ramses. Ramses van Echter. In Onderweg naar Morgen. Juist. Die Marokkaan. Ja, Oh, vet man. Hoe hebben jullie dat geregeld man? Een DM. Ah, ja, en een beetje betaald. hele goede. Vieze betaald mensen. Vet. Ja. Maar anyway, deze guy, helemaal lijp. Hij zegt zo van, ja, eerst komt hij met dat Jonko een mind control tool is van de Illuminati. Ja. Snap je? What? Maar als je denkt dat dat lijp is, zegt hij vervolgens dat Tupac een witte man is in blackface. En dat Tupac de hoogste officier was van de Illuminati. Ja, dat is waar. Ga jij nou ook Wist je aan dat met mij niet? beginnen? Nee, man. Een neef van mij die heeft het een keer helemaal uitgezocht. Hij kan het je helemaal uitleggen. Ik zweer het je, dit is echt zo. Hou op, man. Ja man. We kunnen nu naar hem toe gaan, dan kan hij het je helemaal van begin tot eind uitleggen. Nu? Als je wil, dan gooi ik de shop dicht, dan gaan we er nu heen. Is het met OV bereikbaar? Dus jullie willen de muur zien. Muur? Researchmuur toch? Ja. Het gaat hem op deze manier worden, hè? Wat? Jullie energie, Ja. totaal Blauw. totaal ongecalibreerd en Ja. het gaat alle kanten op. Hij is nerveus, hè? Ja. Adem in. En adem uit. Adem in. En adem uit. Dit wordt pittig. Jullie chakra, het is helemaal paars. Paars, ja. Donkerpaars. Donkerpaars. Dat voel ik ook heel sterk, ja. Hij is altijd een beetje gestrest. Kijk jij, kill. Ja, jij bent het. Relax toch. Jij bent donkerpaars, kill. Geloof me, hij heeft hiervoor gestudeerd. Het werkt echt, echt. Trouw, ja. Kom maar mee.
even in, man. Soms had ik gewild dat ik niet mijn eigen research gedaan had. Sinds wanneer ben je hiermee begonnen? Vanaf mijn 18e. En hoe weet je dit allemaal? YouTube. En Facebook. Vooral Facebook. Doe mij nog even die steen van je, man. Want dit komt echt even binnen zo. Mag ik ook nog een klein beetje steen? Shit, is helemaal... Dankjewel. Ja, adem in. Adem uit, laat het los. Wat up met hem dan? Tja. Hij is een van de echte. Wat? Fully lizard. Lizard people. Goh, Ja. Draconian humanoid. Ik wist wel van Jiggy, maar